Waarom mensen, ik ben zoontje van Gebroeders Wolf en we hebben eindelijk de 1000k bereikt. Abonnees. Sorry. We zijn vandaag bij Is a Vibe met One Flavors, Caché, Isairo, Toesink en nog veel meer artiesten. We gaan vandaag weer een paar mensen interviewen. Kom mee. Boa noite, vai nem parar aqui? Neti. Neti, como vai? Que bom assim não? Desfrutar de vida. Mas deve bailar também? Ah, bom é assim de mês. Qual artista of banda vai vir ao? One. One? Sim. Pero one tu tocando walk por aqui não? Tô dando minha prima. Ok, bom primo tu gosta de pessoa, não sei que capa assim? Ainda não. Não. Ah, bom, baila cachê também então? Também. Não penso de cachê. Ah, tem baila chan aqui lá, tu Isairo. Não, só vai lá com Bom, para a pergunta do ding. A primeira pergunta, cortamente orelha, tu decisão ou tu erro? Depende. É porta. Como é que isso? Na que coisa depende? É porta uma decisão. Depende de que fase de vida botar. Então, outra questão também. Na que momento então é um erro então? Como? Na qual momento é um erro? Olha as coisas sem pensar. Olha as coisas sem pensar, pá. Perde a decisão toca. Dá-lhe estapa assim. Tá. E olha para dar as coisas que bem em com. Sabe não, tem minha boa paciente. Logo por na sunga então. Se bom, assim, tu me assim erro aí. Logo por né? Não. Tu falta lá assim. Não, me não dá assim, é para uma passada em caba. Uma passada em caba. É. Vou pôr valor de pôr na pela outra novidades. Não. Vai que por na ainda pegou? É. Como lá vai? Vou primado, vou perdido. Para que era corte? É. Mas cara play também tu vai ter que mandar corte. Não é, pelo esta que é toque demo presente. Okay. Seguinte pergunta, logo vai pro ex-back? Se sex estava bom? Nunca. Sim? Nunca. Nunca digo? Não. Se não tuxe para gosto, para sábado pensa. Sexo não do cor de vida. Que manda? O que é importante de uma relação? Ah, para mim trato, atenção. Ok, carinho com o Sim, sexo não está bom, up. Ah, bom gosto de um gangster. Sim, bom não pode me dar. Bom gosto de um gangster. Bom, ja, sim, pero tá pensando em me dingo tu uma boca não, sim, dus. Ok. Se você não quebra, bom, também vai pensar. Nunca. Goedenavond, ik sta hier naast. Destiny. Destiny, ik heb één vraag voor jou, ja? Luister goed. Je ouders zijn Dominicanen. Jij bent geboren op Curaçao. Wat is dan je nationaliteit? Curaçaonaar. Jawel. Je bent daar geboren. Oké, wacht even. Waar ben jij geboren? Curaçao. Wat is jouw nationaliteit? Curaçao. Weet je dat zeker? Curaçaonaar. Weet je dat zeker? Nederlands. Sorry, ja. Wil je nog één? Wil je nog één? Maar je moet dan zeggen, je woont in Nederland. Nee. Jawel. Je bent daar geboren op Curaçao. Ja. Dan ben je al Nederlands. Je afkomst is Curaçaoenaar. Ben je Dominicaan? Nee. Je ouders zijn Dominicanen. Jij bent geboren op Curaçao. Ja. Als ik zou vragen je afkomst, dan is het anders. De volgende vraag. Welke bekende Curaçaoenaar zou je mee vreemd gaan? Geen. Geen één? Nee. Dibo niet? Wie? Dibo? Ajate? Nee. Valley? Nee. Ik hoef niet vreemd te gaan. Nee? Nee. Oké. Geen vreemd gaan. Geen vreemd gaan. Welke zou je daten? Weet ik niet. Ik heb daar nooit bij nagedacht. Ik denk Valley. Valley? Ik ga je regelen, ja? Hoeft niet. Oké, mensen, ik sta hier naast. Dani. Dani, luister. Je ouders zijn Dominicanen. Ja. Jij bent geboren op Curaçao. Wat is je nationaliteit? Nederlander. Nederlander? Nederlander. Nederlandse. Of ja, Nederlandse. Bon. Paspoort en eerst bedien. Bon.
Welke Curaçaose artiest zou je mee vreemd gaan? Enkira hoor. Denk? Enkira. Wil je bij vreemd kunnen? Ja. Zing je met de moe. Enkira hoor. Chaika dan met de bonsie. Chaika? Antoko Ebrome? Enkira de pego de kan de highway band. Oké. Eén van die twee. Huh? Eén van de twee. Of allebei tegelijk. Maar dat dream come true, pero met de kede gooi moe gewoon hoor. Evidemment. Bon, laatste vraag. Over vreemdgaan gesproken, is vreemdgaan een keuze of een fout? Keuze hoor. Waarom? Want dat doen we deze show toch? Fouten zijn meneer, we doen in trafiek op om dat we kort daar. En dan vullen we met bed, we samen met de andere weg. Maar maak je keuze wel aan, dan gaan we bij toch? Of wat we doen weer onder? Nou, hetzelfde. Ja. Ding, vreemd gaan en dat ding kwam, maar zou gewoon meer gedaan. Het zijn twee andere dingen. Verschillende dingen zijn ze. Bon, wat is vreemdgaan? Ora we bij kon gewoon zien. We bij kon bekend en de vreemde, we konden zien toch? Ja, vreemd gaan, dat doet het waken naar een manier, hoor papa. We zijn één moet de waken manier, één moet de waken manier. En toen is het met de goeie te waken dan met een manier. Dus, vreemd gaan. Wat is voor jou vreemdgaan? En nou, kom je zo de kamer, dik je later. Kom je zo de kamer. Boa noite, bem que me para aqui. O sayonara. Bom, sayonara. E o bem a seguir, Fiesta. Fiesta? Tem Osurato. Você trabalha lá também? No, depende. Ni baila baila den chiquito. Ablief? Ni baila den chiquito. Boya comer eu ele pedir mambaila porta mas bom sim. Ja? Ja. Esse mi câmera me pediu para bailar, para bailar. Claro. Me dê para a pergunta, Paulo, bom? A primeira pergunta, cortamento de orelha, tu decisão ou tu fout? Decisão tá. Como? Passou para um gosto que pode decidir que pode bem assim. A você me dá fuma ou macai de trampa de diabo? Não, então vamos estar demasiado fuma como papai ficou. Pero ora para demasiado fuma, pode nem funcionar mais. Não, a internet agora me tinha tá assim não conan. Bom, já cortamento de orelha tá decisão. Dus ainda não kudo na bebida ou outro motivo não é falta de coisas. Sim, de coisas, tá bom, mas decidir que pode bem assim, é falta aí. A bem que corta orelha? Tava dando decisão ou fout base? Me decisão. Digam. Sim, tá, já. Bota que tá pensa como não tá bem assim, bota tá bem assim, ele pero é tentação tem como tá bem assim. Que vai buscar né outro que sungu para ting, tá para com né, não tá para ting. Como não entende? Que vai buscar né outro que sungu para muito com né, não ting. Soms tá gewoon avontuurtje. YOLO. You only live once. Yes. Uma pergunta mais só. Se você para vai boa expect para motivo de sexo, lo vai? Não. Je mal tá? Nunca não vai back logo com malaga atrás. O sexo é bom. Não, nunca não vai back para sexo. Sexo é next, nada. Pero tá YOLO, porque eu bisa you only live once with your way. Essa é verdade, mas não com ex, com snobo. Bom, boa noite, vem aqui para aqui. Bandi Catalea. Bom, que vai bem assim não? Mas bem aqui é bem fiesta. We walk tem bem fiesta, ele vai bem. Ando mas bem topa de mostrar. Ok. Que vai bem walk com ele na baila? Não, é gai na riba station, ando busca casela. Cortamento de orelha, tu erro ou tu decisão? Decisão. É?
Mini kan je papi naar de ritje. No, es una decisión esta. Die kom. Pasó, bota decidir que bota vai frame self, no. Als je hem daar fuma, pas een fout toch? Ah, bora si fout, pero também que bota fuma momento para agora que bota vem na casa. Después hora que bota 15 para botar assim algo robes. Decisão esta que tu vai. Awo ma si anya, ma bebe sine tanto heni. Ma bira sine fuma. Ma kai den trampa. Decisão que tu vai. Mas só não me sabe bebe fuma se não tá por com ele. Awo ma binkas. Lobo porta nami. Depende de que cultura passa. Als je een pinti aan je kamer in relatie. Als je een doju. Depende de que passa. Depende. Sí, depende de cómo pingue faral, depende de qué pasa, con pingue la llega de nada. Ok. Awo, uma outra pergunta. Lobo bij dengo relação back? No. Lobo bij bo ex back? Passou é sex tá bom? Lo me vai me ex back? Passou é sex tá bom? Si minutinho, né? Sei não. Não, ex da que da ex. Pero é sex tá douche. Ex da que da ex. One night stand? Tóxico. Wat op den vier? Wat op je oude den vier? Nós tá baila, tá vai suer, me tá vai suer. Ja? Awo, na camina pa casa da é boy. Palora. Me deve ser veilig thuis. Ik zie je morgen. Oké, goedenavond. Ik sta hier naast. Nahaliel. Oké, luister. Ik heb één snelle vraag voor jou. Kan je doorwerken, ja? Je ouders zijn geboren in de Dominicaanse Republiek of op de Dominicaanse Republiek. Jij bent geboren op Curaçao. Wat is je nationaliteit? Ik ben half Dominicaans, half... Wat was het andere? Je ouders zijn geboren op de Dominicaanse Republiek en jij bent geboren op Curaçao. Wat is dan je nationaliteit? Dominicaans. Nee, half Dominicaans. Nee, Antilliaans op Curaçao. Help mij. Nationaliteit. Geen afkomst. Geen afkomst. Van de Ja, ik ben geboren op Curaçao. Nee. Wat is de nationaliteit van Curaçaoënaars? Nederlands. Dankjewel. Dank je. Meli, bonotje, goedenavond. Goedenavond. Ik ga jou één vraag stellen en dan ga ik kijken of ik doorga of niet, ja? Mijn vraag voor jou is, je ouders zijn geboren op de Dominicaanse Republiek. Jij bent geboren op Curaçao. Wat is dan je nationaliteit? Dominicaanse Republiek. Oh, Curaçaoenaar. Wat ben ik dan? Denk goed na. Goedenavond, ik sta hier naast. Pearl Ramos. Pearl, ik heb een snelle vraag voor jou. Je ouders zijn Dominicanen. Daar geboren. Jij bent op Curaçao geboren. Wat is dan je nationaliteit? Mijn ouders zijn van nog een keer. Je ouders zijn geboren op de Dominicaanse Republiek. Jij bent geboren op Curaçao. Wat is dan je nationaliteit? Als ik ben geboren op Curaçao. Moeilijke vraag. Ja, je bloed telt eigenlijk, hè, zeggen ze. Nee man, ik vind dat je gewoon Dominicaan bent dan, man. Nee? Je nationaliteit. Mijn nationaliteit? Ja. Geen afkomst. Oké, ja. Dan is het, ja, Antilliaan. Jij bent geboren op Curaçao. Zeg maar, Sami. Nederlandse. Nee, omdat Nederlands Antilliaan. Hoe bedoel je? Als je geboren bent op Curaçao, ja, is je nationaliteit... Nederlands, ja, oké. Maar denk je dat mensen zich zo voelen? Wat zei je? Ik zou dat nooit zeggen, hoor. Je afkomst is dan misschien Curaçaoenaar of Dominicaans, maar je nationaliteit? Nederlands, true. Jawel, je maakt het wel moeilijk. Hem hoef ik niet voor te stellen. Nou, we blijven humble. Die tas. Broer, luister. Ja. Kan gewoon. Zeg Michael, luister. Ja. Je ouders zijn geboren op Dominicaanse Republiek. Ja. Jij bent geboren op Curaçao.
Wat is dan je nationaliteit? Curaçao. Pavimento, Gombalaga. Want ik ben daar geboren. Klopt. Je bent... Of mijn nationaliteit nu. Nee. Als je daar bent geboren, wat is dan je nationaliteit? Waar ik ben geboren, dan Pavimento, Roma, Cura, tuurlijk wel. Broer, dat kan niet, broer. Luister, oké, ik ben anti-Congolees. Maar ik ben geboren in Nederland. Wat is mijn nationaliteit? Nederlands, toch? Nou dan. Dat heb je goed. Maar luister goed, luister goed. Je bent geboren op Curaçao. Wat is dan je nationaliteit? Mati, ik weet het. Nederlandse. Is het Nederlands? Nederlands. Oh ja, hey, ja ik wist het, broer. Ik wist het. Nederlandse Antillen, toch? Je afkomst is dan Curaçaoenaar. Ja, ja, ik hoor je. Noem 1 hoofdstad van Curaçao. 1 hoofdstad. Curaçao heeft 1 hoofdstad, man. Het is Willemstad. Is dat wel een hoofdstad? Ja, van Curaçao is Willemstad. Oké. Sommige mensen zeggen het is geen hoofdstad. We hebben geen hoofdstad. Het is hoofdstad van Curaçao, Willemstad. Als je een brief schrijft, schrijf je Willemstad, Curaçao. Dat is goed. Volgende vraag. Ja. Je moeder is geboren in Amerika. Je vader is geboren in Engeland. Jij bent geboren in Curaçao. Wat is jouw nationaliteit? Nederlander. Is sowieso. Ik ga je 1 vraag stellen. 1 vraag. Ja? Je ouders zijn geboren op Dominicaanse Republiek. Ja? Jij bent geboren op Curaçao. Wat is dan je nationaliteit? Curaçao. Yo no me viendo. Kijk. Je ouders zijn geboren op Dominicaanse Republiek. Jij bent geboren op Curaçao. Wat is je nationaliteit? San Domingo. Je moet nationaliteit houden. Dan ben je ja. We zijn samen. Bon, waar ben jij geboren? Curaçao. Wat staat in je paspoort? Curaçao. Waar ben je? Ja. Wakker. Waar de nationaliteit? Nederlander. Bon, DJ Papito. Hey. Alles goed? Rustig man, met jou? Ja, ook man. Dank je. Broer, ik heb 2 vragen voor jou. De eerste. Je ouders zijn geboren op Dominicaanse Republiek. Jij bent geboren op Curaçao. Wat is dan je nationaliteit? Nederlands. Bon. Eri dos pregunta babota. Met welke Curaçaose artiest zou je ooit vreemd willen gaan? Ja, ik zeg je eerlijk wel bro. Ik weet die jong echt onribo wo. Ik weet het pensando man. Ik weet het echt niet man. Moet ik een paar namen opnoemen? Noem een paar namen. Rovi. Nee man, dat is een 60. Finella. Nee maar kan ook niet man. Shaika. Nee man. Lava. Het is ook wel grote 6 man. We zijn allemaal vriendinnen, dus we kunnen die dingen niet doen. We gaan naar de Dominicaanse Republiek voor die dingen. Liesje. No, también 60 también. No. Wacht nou, ik kon niet. Finella, Rovi, Lava, allemaal met 60. Bom, mas dá o brilho que tu conhece, não é mais que aqui mudando. Como não mudar, bisa não se não se queira. Dion. Quem? Dion. Ok, que vai assim não? Aqui não se pode dar muito para se lá é vi. Ah, muito para se lá. Quando é muito comeu? É dado não mais importante não. Tu cifra ko? Ah? É dado cifra só. Che só chegou o resto. Não, como sabe botar? Bom, mas. Mencionar-me hoofdstad. Doe staan met die maag, die Curaçao. Hoofdstad die Curaçao? Ja. Dat ding, Willemstad. Bom, oké, bom. Quanto cifra é alfabeto? Oh, 26. Hã? 26. Wat is het goed? Zé. Je zit op de ultimo contest, hè?
Sé, Bindi sai cifra? no, cifra de 10, no. Digo? Cifra de 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 0. Ma che 10 soti? A ver, 10. Sé, 10. Un gaita corre de mundo. Sé. A primeira ruta para bai. Sé. Ele corre hora e meia. Sé. Dus we hebben back. Sé. Ele dá 1,5 uur. Tá bem, co? Oh man. Wat is er? Wat is er? Mira, fica bem, Dit is nou 8,5. Hã? Dit is nou 8,5. Mas... Alfabet zo was hij. Sé, tá certo. Oh, boa noite. Mestre, é para um trabalho. Bota como nessa. Não, vamos. Bom, boa noite. Mas ninguém me dá para aqui. Bravo, Gea. Bom, que tem do? Rustig. Tudo bem assim, não? Maar bem, basila, onde eu hebrola na de toesenk. Meu eigenlijk dat probleem bij me uitgaan ding dan ritmo combinatie met me wat aqui. Zes? Comigo. Normalmente me não sabe com nada. Tudo bem. Mas está. Ja, não direct, pero timbe bobai a bude na. Qual fez o gosto normal então? Normalmente me não sabe sai, não me sabe assim, né? Se me sabe tá uma organizar minha festa. Pastor para? Não, man, pastor sem bom. Não me vai nem pergunta não só. Que botinho. Cortamento de orelha. Tu decisão ou tu fout? Error. Porta decisão, então porta fout. Não muda se fout, moeda de uma decisão. Como que me explicar? Mas tu gawa que não vem com a universidade com Não gosto de estudar. Nós temos piada pensa com outra cabeça. Então uma é pecado borreia da DBD qua para tramá-lo. Para tramá-lo tem outro aí na baixinha da tim que ela toma a decisão de nome, então não ganha com chance. Ok. Aí se for pay que corta borreia o. Mas porta né? Não, eu. Lá se fout. Não, é assim foda, ela toma uma decisão que mesmo não pode porta né. Normal essa PB ou ela se ainda dá no coi PB. Não, ela toma sua decisão, nós não podemos porta né. Mas a porta né? Ah. Mas они do junto. Nós não podemos porta né. Ok. Não podemos porta né. Aí, aqui para a relação, aí depois do ano ou depois do tempo, mas pensa, mas vai ser que vai dizer para sexo. Wow. Sexo douche, bom. Vai lá, é lá para broar. É lá para cansar, meu. Vai. Sim. Se vai outro que está mal com não sente falta. Pero se não queda claro, ja, baguette odi. Baguette op odi. Goedenavond, ik sta hier naast. Shai. Sorry? Shai. En, hoe heet u? Diane. Oké. Wat komen jullie hier bij deze feest doen? Genieten. Dansen? Absoluut. Wat gaan jullie dansen? Van alles. Alles? Waarop op te dansen. Saku die eer. Samen? Doosje. Wat kom jij hier doen? Genieten. Kom je ook dansen? Ja. Zij gaat billen schudden. Jij ook? Nee? Waarom niet? Ze zeggen jullie komen van alles doen. Ja, maar dat kan niet. Wat? Waarom kan het niet? Mijn jurk is te kort. Oké. Ik ga naar mijn vragen toe. Is vreemdgaan een keuze of een fout? Oké. Vreemdgaan, is dat een keuze of is dat een fout? Keuze. Waarom? Je kiest ervoor om het te doen, toch? En als ik nou iets te veel heb gedronken, waardoor ik in de fout ben gegaan? Ja, dan je moet je level kennen, toch? Ja, maar ik ben jarig en weet toch, ik ging mee. Nee, dan moet je single zijn, liever. Dan moet je single zijn. Ja, dus mag je niet drinken dan? Omdat... Nee, jawel, absoluut. Absoluut, maar het is echt een keuze, geloof me. Je kiest ervoor om het te doen. Je glipt er niet in. Ik kom zo terug. Is vreemdgaan een keuze of een fout? Een keuze. Waarom? Omdat je er zelf voor kiest. Diegene
heeft te veel gedronken. De verleiding was te hoog. Hij kon niet meer helder nadenken. Ja, dan moest hij maar niet veel drinken. Maar hij is jarig. Ja, nog steeds. Je moet gewoon je limiet weten. Dus als diegene thuis zou komen, jouw vriend, zou je hem vergeven of nog niet? Nee. Jullie hebben 2 kinderen samen. Maakt niet uit. Lange relatie. Maakt niet uit. Gelijk eruit schoppen. Ja. In één keer. Diegene komt thuis, uw vriend dus, of man. Zou u hem vergeven? Vergeven. Jullie hebben 2 kinderen samen. Ja, kijk, je kan vergeven, maar het wordt op een gegeven moment, die flauwte blijven ze maken. Oké, wat is hij van u? Mijn dochter. Oké. Zou je moeder je vader mogen vergeven? Nee. Nee? Zij zou het wel doen. Maar ja, ik vind het van niet. Van haar mocht hij haar vader niet vergeven. Doe ik ook niet. Ja, maar je zegt net wel ja. Nee, ik kan vergeven, maar niet dat ik het doe. Waarom haar vader niet? Wat heeft hij gedaan? Zo slecht. Hij is al vaak van meer dan 1 keer vreemd gegaan. Daarom zeg ik, op een gegeven moment wordt het een routine. Oké. Zou u... Je bent niet meer samen met de vader dus. Zou u teruggaan naar haar vader? Omdat het goed was? Oh nee. Nee. Verbeeld u dat het goed was? Zou u het niet gaan? Het was goed, maar niet goed genoeg. Goed genoeg? Nee. Mag je haar die vraag ook stellen, maar over haarzelf? Zou jij teruggaan naar je ex? Omdat de seks goed was? Waarom niet? Maar het is niet voor niets mijn ex, al was de seks goed. Maar je bent single? Ja, nog steeds. Je komt er vanavond tegen en hij zegt, hij appt zo. Ik ben blind. Yes mensen, dankjewel voor het kijken weer. Dit was het weer, Gebroeders Wolf. Ik ben Dio, bedankt voor het kijken. Vergeet niet te abonneren op ons YouTube kanaal. Like het, delen, praat erover. En zorg gewoon dat iedereen abonneert, man. We hebben de 1K, dus 1000 abonnees bereikt. We willen nog meer en we willen dit met jullie doen, voor jullie doen. En samen gaan we wat bereiken. Kom op, tot de volgende keer. Auw!